1-1 tussen Roda en VVV. Dat gebeurt al jaren en vandaag gebeurde het weer dat het daarin eindigde hier in de Koel. Maurice, je hebt hem ook gezien, die wedstrijd. Terechte uitslag vind je of niet? Ja, volgens mij volledig terecht. Dus beide ploegen een puntje. Voor Roda in de kampioensrace misschien voelt dat als iets te weinig. Ja. En voor VVV na 2 nederlagen, dikke nederlagen, vandaag een hele goede pot gespeeld. Dus ik denk dat beide trainers tevreden mogen zijn, maar dat zijn ze allebei niet. Nou ja, dat is het dus. Als je met ze spreekt, dan zeggen ze allebei, nou ja, we hadden meer moeten pakken. Kun je dat voorstellen? En wie heeft dan het meest gelijk? Heeft er überhaupt iemand gelijk? Ja, Roda brengt niet wat ze vorige thuiswedstrijd brachten qua voetbal. Maar dat is ook de verdienste van VVV. Dus daarin snap ik dat de trainer niet tevreden is dat ze niet meer punten, meer dan 1 punt hebben gepakt. Ook omdat ze de kansen hadden. Maar diezelfde kansen had VVV ook. Ja. Dus ik begrijp Rick Kruis ook wel. Alleen ja, aan het einde had VVV dat toch behoorlijk doorheen. Er werd ook verdedigend gewisseld. 2 verdedigende middenvelders erin, 2 spitsen eruit. Ja. Dus ze waren blij met een punt. En ik denk dat punt ook volledig terecht is. Ja, los van het resultaat was Rick Kruis sowieso best wel blij van de reactie van zijn ploeg. Want de laatste weken veel verloren, veel tegendoelpunten, zelf niet gescoord. Hoe vanzelfsprekend is het nou dat zo'n ploeg dat dan tegen een koploper, want dat is Roda, het dan wel kan laten zien? Ja, het is de koploper. Het is natuurlijk ook nog een beetje een derby. Ja, als je het dan niet opbrengt. Het stadion zat goed vol. Het was gezellig. Zaterdagmiddag 4:30 zonnetje. Ja, ik heb zoiets. Als je het dan niet kan opbrengen, breng je het nooit meer op natuurlijk. Maar ze moesten even door dat eerste kwartier heen voor het zelfvertrouwen. En toen ze een paar keer een plaagstootje hadden uitgedeeld, toen vond ik VVV tot de 60ste minuut de betere ploeg. En daarna zag je dat Roda, ook om die gelijkmaker te maken, maar ook daarna, dat Roda de betere ploeg was. Ja. Ik wil eigenlijk eentje uitlichten bij VVV, de spits. Doesburg die speelt, want Cozides is er niet bij. Ja. Zit de hele wedstrijd te sleuren, heel veel hoge ballen, wint niet alle duels, maar maakt wel die goal uiteindelijk. Ja. Wat is dat nou voor jongen? Dat is toch iemand waar je als publiek toch wel blij van wordt, denk ik. Nou, is nog een beetje ruw. Ja. Maar hij werkt hard. Hij werkt hard, hij houdt die verdedigers bezig. Hij scoort uiteindelijk, maar hij mist natuurlijk ook een paar goede kansen. Eentje met links. Dan denk ik, ja, volgens mij ben je rechts. En nog een kopbal die wat beter had. Maar hij houdt ze wel bezig. Maar ja, ik denk dat VVV met hem en met Cozides best wel 2 aardige centrumspitsen in de ploeg heeft. Ja, zij komen op voorsprong VVV met die goal. Is het niet ook een beetje, tenminste dat gevoel had ik, dat Roda die goal nodig had, die tegengoal, om zelf wakker te schieten? Want het was een beetje vlakjes wat die ploeg liet zien. Ja, Bas was het er niet helemaal mee eens, hè, Bassie Bum, maar ik ben het wel een beetje met jou eens. Ik vond dat VVV Roda over grote delen van de wedstrijd aftroefde in de duels. Ja. En dat leidde tot irritatie bij Roda. En als je geïrriteerd bent, ja, dan ga je, zoals Walid Olchik vandaag, ga je toch je bezighouden met de verkeerde dingen. Want dat viel je op, hè? Dat er best wel veel irritatie was bij Roda spelers. Ja, einde eerste helft, de ene irritatie naar de andere. En dan ben je benieuwd van, wat is er in de rust gebeurd en hoe komen ze terug? Nou, Spieriks vond ik de eerste helft niet geweldig. Ook een beetje verloren op het middenveld. Herstelt zich de tweede helft fantastisch, vind ik dan. Ja. En nam ook de leidersrol over toen Walid Olchik gewisseld werd op het middenveld dan. Dus ja, dat vond ik wel opvallend. En Walid is heel belangrijk voor Roda in het aanvallende gedeelte. Ja. Hij moet zich niet uit de wedstrijd laten schoppen, praten vandaag. En dat is nog wel een lesje. Ja, een andere jongen die ook wel best wel belangrijk is voor Roda in deze eerste weken is Coughlin, die centrale verdediger. Die scoort dan vandaag, uiteraard in de Koel, waar hij 2 jaar gespeeld heeft. Uit de corner, het is alsof je het uittekent, zeg maar. Ja. Is ook fijn voor zo'n jongen toch, dat hij die voldoening een keer krijgt. Ja, en hij was vandaag ook de beste man aan Roda-zijde, vond ik. En dat is een beetje scorebordjournalistiek, want hij heeft gescoord natuurlijk. Ja. Maar ik vond hem heel rustig en sterk in de duels. Hij deed gewoon heel goed. En dan scoort hij ook nog. Ja, en Roda mag met dat centrale duo en met Reusler nog achter. Sterk hoor. Ja. Ja, ze blijven bovenin meedraaien, blijven koplopen Roda. VVV blijft een beetje in die subtop zitten. Je bent maandag ook bij tafel voetbal met je grote vriend, het Orakel van Maastricht. Het Orakel van Maastricht, Reginald jongen. Nog even doorpraten toch, denk ik. Ja, we moeten nog even terugkijken. Hè? Ja. Maar ja, natuurlijk ook op MVV nog straks. Zeker, zij speelt tegen Telstar. Ja. Meer dus maandagavond om 7 uur op LNTV in tafelvoetbal.